If you are een vlog nu, ach gaat er nu verrooien, agus gaan jullie zeggen kimmer. Wel, feut je te wie gemaakt simply. Je nog klecht de phone wijvers en klarig, maar hamische en draaste. Feut je klarig aan zijn tij. Feut je klarig een mui. Agus feut je vlog ag te wie mee een kusper zijn bi. Goedag gewil u dal gaan vaag, agus hou je die shout in de geunje. En shout zo rutten, wees u het tors leeg. Hees stochkenjen, maar jisje luch. Ha, joch, bikken, joch, kutjoch, gedache, gebi, femak machine. Goedag gewil u heen, egal paarst als een farpais, agus hou je die shout in de geunje. En shout zo ullachig, hou het je nu. Shout en al, vergat was. Shout en al. No, stoch gewil u gierig als een shout in de geunje. En hou je gal als een brechkist. Ik heb ook al met je, maar je met gierig toch goed met brechkist. Is check en een vlender. Ha rutniga simply niet een video akket na shaar. Misschien gewil tripod akket, maar ha akemse klechtchen er een camera gemorre. Maar hou ik gloes het een koersliche camera, geen kindje nach gloes je kussen. Kum de phone maar shot een turf, maar hou ik klaar. Zeg wie gehummel en arte maar shot. Agus geen kindje gewil je aan een aatje, ha saveltje geljoor. Agus shin akket tuig de gusper, tok soos de phone live, agus bru klaar.